Weet je, er zijn vrouwen die na zo lang single te zijn geweest niet meer op dates willen. En niet omdat ze niet in de liefde geloven, maar omdat ze zo van hun eigen gezelschap hebben leren genieten, dat wanneer een vrouw verliefd wordt op haar eigen rust, het moeilijk voor haar is om onder de indruk te raken of verliefd te worden op iemand anders. Zij is al gefocust op haar leven, op haar dromen, op wat haar in leven houdt en ze heeft niemand anders nodig om haar te geven wat ze al biedt. Rust, veiligheid, zelfliefde en emotionele stabiliteit. Een vrouw die verliefd wordt op haar eigen rust weet dat een goed geleefde eenzaamheid minder weegt dan het verkeerde soort gezelschap. Want wanneer een vrouw ontdekt wat het betekent om tevreden te zijn in haar eentje, accepteert zij alleen om met iemand samen te zijn als die persoon haar meer reden geeft om in vrede te zijn, niet minder. Daarom, als zij besluit haar hart weer te openen, is dat niet omdat ze iemand nodig heeft, maar omdat ze wil delen wat ze al in zich heeft. En ze kiest vanuit een positie van overvloed, niet van schaarste. Want als een vrouw verliefd wordt op haar eigen rust, stopt ze met het accepteren van kruimels, stopt ze met het tolereren van onrecht en stopt ze met het genoegen te nemen met minder dan zij verdient. Gewoon. Vindt ze?